moet ik me dat dan voorstellen? Dat is dan dat mag tegenwoordig niet meer, hè? Cowboy en Indiaan spelen. Nee, maar dat zijn al echt... Sinterklaas mag en Zwarte Pieter maar meenemen. Nee, maar dat zijn echt wel echte Indianen, hè? Echt hoor, dat weet je zeker? Ja, 100% zeker. Die praten ook geen Hollands, alleen maar Engels. En een echte Indiaan die praat Engels? Dat zal wel. Ja, dat weet ik niet. Deze meneer had een hond, die Engels, die spreekt... Engels en Frans. Maar het is geen Parlons Indiaanse hond. français! Nee, dat is wel een Hollander. Hé, maar meneer spreekt wel zijn talen, hè? Vive le légionnaire. Heb je bij het Vreemdelingenlegioen gezeten? 5 jaar. En dat is geweest in de 50e jaren. Oeh, maar dat In is... Algerije nog. Toen waren nog Franse kolonie, hè? In Algerije. Toen was die opstand nog, toch? Daar heb ik gezeten, 5 jaar. Oran, Sidi Bellabès, Matja, Maar Algiers. wie komt ze in hemelsnaam bij... In dat legioen? Ja, Ja. Streek moet holen, daar gaan ze doorheen. het is geen woord vroeger niet het braafste jongske van de klas. Nee. Ik heb me toen gemeld in match. Heb ik me gemeld en van match uit zijn we naar Straatsburg. En van Marseille uit naar Afrika, naar Oran. Maar dat was, wie oud wordt je toen? 18. 18. En toen je 18 wordt, toen woonde je ook al hier in de buurt. Ik heb hier altijd gewoond. En want je woont nou in de Ja, Rembrandtstraat. mijn ouders hebben de Cabinenstraat gewoond. Die stad, die lange straat, daar heb ik mijn ouders gewoond. Ja, mijn moeder en mijn vader zien doen het. Alleen mijn broertje leven nog. En die ziet toen... en toen ben ik getrouwd, ben ik in de Passagersstraat komen te wonen. Maar toen word je 18 jaar. Ja. Wat wist je van het legioen? Heel veel. Toch? Toch, ja. We hadden dat doen we zo in Marokko. Dat weet ik nog wel, ja. Marokko. Die heb je gekend. Die heb ik goed gekend. Een van de... Je had je met de stek. Ja. Ja, want ik kwam vroeger, toen woonden we nog in de stad. We hebben vroeger in de oorlog in de stad gewoond. En op de Kleine Kerkstraat. En dan kwam die altijd bij ons. Dat waren de schoonmaker, een hele goede schoonmaker zelfs. Ja, want vroeger is een aantal van die nou nog wereldberoemd zijn. Pinda Willem, Marokko. Pinda Willem niet. Dat waren geen legionair, hè. Nee, maar Marokko wel, hè. Marokko werd ook in het legioen gezet. Ja, die heeft in Marokko gezet. Daarvoor ook naar Marokko. Die heeft in Marokko gezet. Maar heeft Marokko ook verteld over het legioen ook? Ja. Dat kwam altijd bij Jos Toes. En wat vertelde die ook dan over het legioen? Oh, van alles. Wat hij net had gemaakt. Ja, die heeft in Marokko gezeten. En de 58 ben ik toen naar Frankrijk gegaan, heb ik daar gemeld. Want dat zei je hebt ook gemeld in Metz. Ja. Hè? En van Metz gaan ze naar Straatsburg, en van Straatsburg naar Marseille. En Marseille gaan ze de boer op door Algerije. Dus maar wat moest ze ervoor doen? Of wat moest ze kennen? Niks. Wie is opgeleid door? Ja, dat is een soldaat, hè. Alleen de keiharde opleiding, hè. Ja, Een soort paracommando-opleiding. We hebben een paracommando-opleiding gehad. Maar dan wordt ze echt afgeknepen? Oeh, schei uit. Maar wat duidt het legioen eigenlijk? Want toen werd ze wel opgeleid, maar wat... Knokken en vechten. Dat waren de Algerije, dan moesten we tot alles in problemen houden. Hè. Moesten we onder controle houden, die rebellen. Met bellen. Dat heb ik nog gekend. Dat heb ik nog eens eigen ontmoet. Dat waren in de Sahara en Lachi. Maar je hebt dus echt ook gevechtssituaties meegemaakt. Ja. Uw verhalen in Algerije. Nee. Vandaag zo te weer, morgen zo te dood. Ik had je toch als Algerije zien weggegaan. Met onze klonnen. Maar ook wel eens dat ze echt doogs van dit wordt echt linker kook nou. Ja, dat was altijd lekker kook toch. Als ze door in het gebied van die rebellen kwamen. Maar dan komt ze dus echt in situaties dat ze zegt van het is dat is het gebeurd. Het is heur of ik. Ja. Zo was dat.
Ik was niet de enige Limburger, hoor. Er waren veel Limburgers. Die ken van Maastricht, Sjeer Koen uit Maastricht, Johannes van Rooij. Verschillend. Ik heb toch verschillende getroffen, Hollanders getroffen. Door. Sjeer Koen was een van de beroemdste. Maar als ze in Maastricht kwamen, ze later kwamen ik zeggen, hoe wordt Sjeer Koen? Oh, zitten, door. Dat is weer hij. Maar die heeft toch 15 jaar gezeten, Sjeer Koen. Maar de komt wel in situaties, en volgens mij heb je ook in die situaties gezeten. Ja, hij of ik? Ja, Ja, maar is dat... Ja, maar... Ja, dat moet ze hard zien. Hè. Maar heb je in nog leven dan ook dus immers doodgeschoten? Ja, dat gaat Christen. Maar dat... Ja, ik kan me dat niet voorstellen, maar dan neemt Ja, ze... maar luister, dat is precies. Als het Hollandse leger zijn, die zo zijn in, die moest ik over die leven knokken. Dat waren door ook. Wel hij of ik. Maar wat duidt dat met dich als mens, als je beseft van ik heb immers doodgeschoten? Die wist er hard in. Die stond wel hard hier. Daar was ze gewoon bij blijven staan. Heb je er later nooit last van gehad? Nee. Ik ben toen in 1963 weer terug naar Nederland gekomen. We hebben in de tijd, in 5 jaar. Dan heb ik als je last geen problemen met gehad. Dus, Heb je nooit overwogen een beetje te tekenen? nee. Na 5 jaar was het goed geweest? Ja, het is goed geweest. Ja, vroeger wel. Dus wat te zeggen, ik teken nog een keer voor 5 jaar bij. Zo'n Sjeer Koen heeft 3 keer bijgetekend, heeft er 15 jaar gezeten. Dus Wat ziet je er nog aan doen? heel op de koel. Echt hoor? Ik heb op de Emma gezeten. Voor de tijd al, toen ben ik weggegaan door, heb ik weer teruggekomen, ben ik weer op de Emma begonnen. Op de min. Ik heb verder weg, eigenlijk een oude koelkoorser nog, op de Emma. Wie waren de laatste? Want de Emma waren de laatste die gesloten had. We hebben toch op de laatste ook gezeten. En wie oud wordt je toen de Emma dichtging? 74 is de Emma dichtgegaan. Ja, wij zitten met een kleine ploeg, zien we nog een jaar of 2 door geweest. Voor ondergronds werd zo'n apparaat wat er nog goed kon eruit gehaald. Dus we die apparatuur nog goed halen, van alles. En toen was het afgelopen. Maar dan ga je de mien dicht, vel ze dan als koempel, vel ze dan in een gaat? Ja, dat was natuurlijk is geen werk. Ja. Want die pieken waren we. Wat wij op de koel verdienden, dat kost ik geen vel of niet verdienen. Want ik ging altijd iedere dag van Heehoed naar de min, naar de Emma. Noensbroek. Iedere dag op en in met de bus. 's Morgens, als ik te vroeg in zat, dan moesten we van 4 uur hier op het hukje gaan opstappen. 4 uur 's morgens. Dat wordt een lang dag. Van 4 tot 4. Dat is tegenover 4 werd ze weer thuis. Het was 12 uur onderweg, alles bijeen. En dan gaat de mien dicht in 74. Ja, Wat heb je er nog gedaan? in de fabriek gewerkt. Hier in Venlo. Ja, in Duitsland gezeten nog. Ik heb in Duitsland ook op de zoutmine nog gezeten. Op de zoutmine. En Boordwallach. Jij hebt wat meegemaakt. In nog leven. Ja, dat is altijd, hè. Maar we hebben wel plezier gehad. Maar had je dat gedacht wie Marokko vroeger bij Och Toes koffie kwam drinken in de kleine Kerkstraat? Ja. Dat ook leven zo zou lopen als dat Ik was nog klein, hè. Ik was nog jong. Want ik kwam altijd, we hadden de wonderbosijn naar boven en dat doet, was net in de oorlogstijd waren dat. Maar we zijn gebombardeerd geworden in Venlo. En we hadden gaan hoes en zijn we door in dat hoes terechtgekomen. Maar we moesten later in 45 of 46 moesten we eruit. Dan zijn we heen we hadden die Noordoeningen geklaard, hebben we even in die Noordoeningen gezeten. Een jaar lang, toen zijn we heen, ik heb in de stad komen doen. Maar dan kwam die altijd, de bosboven, Joep de Schenk, zeiden we altijd, de Schenk. Joep de Schenk. Waarom noemden ze deze zo? Daar was hij de benen. Dat was eigenlijk de verwissing eigenlijk. We zeiden Joep de Schenk tegen. Dat was een kameraad met Marokko.
Maar dat wordt geen van de slechter hier in de Nee. Winterstroot. Ja, want dan kan ik de schenken nog wel een beetje begrijpen. Maar het is druk met die bijnamen, hè? Ja, maar Dat is- ja, dat is ja, niet meer wat van onze... ja, ze veel bijnamen in Venlo. Hè. Had je gedrongen, hè? Ja, Ja, wat wordt ook een bijnaam dan? Molly. Hoe? Molly, dat ik in de koel heb gezeten. Molly! Ja, dat ik Als een mol onder de grond. onder de grond heb gezeten. Dat waren niet een bijnaam, gewoon, dat duist er niks aan. Zien er nog mensen die Molly tegen ook zeggen? Nee, niks meer. Die zien er allemaal niet meer. Die ziet er niet meer. Dus ik word op de 80. Hè. Dus ik heb ze al een beetje overleefd. Als ik het vertel, ik ben toen ik op de MOU scheidde, dan moesten we weg. Toen waren we bij de vaste ploeg van 35 man. En voor de maand of 5, 6 werk ik in Heerlen. Dan hadden we een beetje contact met van die 36 man, dan ben ik en nog een. De rest alles doet. 34 man doet het. De ganse ploeg van mij is doet het. Dus ben ik over en nog een doet Heerlen. Heb je nooit last van Stuffelen. van de nooien gehad? Maar ik heb via ben ik bij een therapeut gekomen, of hoe ze het noemen, best wel beademingstherapie gehad. Maar ik moest blazen en holen. En dan heb ik die beademingstherapie gehad, 1,5 jaar. Dan had ik dat helemaal nodig. Plus het feit, je ziet een ex-legionair. Die Ja. hebben geleerd om te overleven. Ja, dat moet toch. Hey, bedankt voor het gesprek. Ja. Wat een aparte ontmoeting. Ja. Nee, je ziet er niet. Toevallig doe ik geen lang. Ja, Geef het niet.